dat doen die echt goed, zeg. Ja. Stoer genoeg, vind ik. Een brief met een boodschap erop. En geef Ik zeg, Doen we? Doen ja, we? Ja. Doen we, doen we, Kom. doe maar. Ja. soldaatjes geliefd. Zij zijn al mee, zij zijn al mee. En een generaal aan de horizon kijkt omhoog. Goed, ik hoop echt dat hij goed kan zingen ook. 10.000 luchtballonnen kleuren de hemel blauw. 10.000 luchtballonnen zijn op weg naar jou. Nou, ze doen er weer iets, hè? 10.000 luchtballonnen. Dit is toch niet te Ze geloven? zijn te streng, we moeten ze aanpakken. Het is gewoon niet, dat is echt niet. Zonder dat niet goed genoeg. 10.000 luchtballonnen Kom op. kleuren de hemel blauw. 10.000 luchtballonnen. Als hij nu nog had geneeld, in de modulatie had ik nog gedacht... 10.000 luchtballonnen kleuren de horizon. 10.000 jaren oorlog wat is zo zonder dat tof ooit van. Ja, dat is ook weer een leuke jongen. Ja, dus niet. Dank jullie wel. Ja, sorry. Nou, dit had ik echt niet verwacht. Nou, ik snap er niks van.